even, ja, oh, dat wil ik het zeggen, dat zit even in Europa, want dan kunnen wij dus wat doen. Ja, oké, maar ik had even niet in herrie. Dus, ha, treffelijk, waar kan het net? Treffelijk stiert voor. Geweldig. Fenomenaal. Prachtig. Exceptioneel. Voortreffelijk. Neem het maar op, voortreffelijk is alles. Nou hebben wij een Friese groep die heet echt treffelijk. Die stiet voor hetzelfde wat we nu correct opnamen hebben. Wij kennen alle uit de kast, of niet Janke? Ja, maar eerst konden wij die net, hè? Eerst konden wij de kast net, maar nu kennen wij de kast wel. De kast is verronden. En datzelfde zal nooit gebeuren, maar treffelijk. Want treffelijk had muziek dat gevoel jouwt. Dat helemaal van binnen komt, zeg maar zeggen, hè? Maar prachtige striekers erbij, hast dat jet, man? Dat heb ik zeker jet. En het jouwt zo'n fijn gevoel. Dus mensen, keep je die cd. Hij looit in de winkel. De cd van treffelijk. Treffelijk stiert voor geweldig. Zegt Janke zo uit jouw gevoel. Dus keep je die cd van treffelijk. On the 1, 7 in the 11, snares on the 5 and 13, drive